kijkers, van harte goedenavond. Welkom bij een nieuwe aflevering van Focus. Dit is het programma waar het accent gelegd wordt op de activiteiten die voor u van belang zijn. Vandaag in Focus, pilot mini-census training van start. Canadese ambassadeur Berman brengt afscheidsbezoek aan president Santokki. Botenparade op de Suriname rivier. Feestelijke openingsceremonie Olympische en Paralympische Spelen 2024. En minister McAndrew ontvangt werkplan ter stimulering van micro-ondernemerschap in het binnenland. Het Algemeen Bureau voor de Statistiek is vandaag 24 juli gestart met de training in ons huis over de pilot 9e Algemene Volks- en Woningtelling, ook wel mini-census genoemd. In dit kader zijn enkele fragmenten uit de training vastgelegd over de gegevensverzameling die zal plaatsvinden van 7 augustus tot en met 14 augustus 2024 in geselecteerde gebieden van de districten Paramaribo, Wanica, Para, Nikeri, Brokopondo en Sipaliwini. As you told or you said, I am the developer of the application. The data is or will be saved in secure, at the beginning will be in a secure cloud server. The data will be transmitted from the field by all the interviewers and supervisors to a central office cloud server controlled by the central office, by the statistic office. From there, the data is downloaded to the central office, the real central office, that is the office, every day. So we can have how is going on, the survey, the census is going on, day by day. How it is advancing, which team is advancing more than other. We can have also all those households collected in maps, so we can see how the process is going on. Not exactly online, but with information from the previous day, day by day. With this application, which is we call CAPI. CAPI means computer-assisted the personal interview. Before was in paper, but this one is on in using devices. We have much more quality, at least more than 20 times more quality than in paper. And not only like that, we can have some preliminary information or preliminary results could be after a week or before. I cannot say the next day, but we can have information, preliminary information, very soon, something that we couldn't have in the previous census. Well, for those places that are very far, isolated areas, we will use devices from the supervisor, like those black boxes with 5G or 4G connection. So at the end of the day, when the team stay together, we will do the connection and we will transmit to the cloud. So the connection, the data collection is not online, it's always offline in the device. At the end of the day, the data is transmitted to the cloud. If it is not possible one day, it will be done the next day. But no, we will not have that at the end of the data collection, which is after a month. Maybe we can have we cannot have the data in one day, we can have in two, or maybe during the weekend, but we will have the data. We have also procedures in case we have a problem with the device, how to recover the device from the data transmitted before. So we have all the procedures to have the process working all the time. We starten vandaag met onze pilot training.
Dit is niets anders dan we over 2 weken starten met de pilot. En dat is een pretesting van de vragenlijst in het veld. Je kan zeggen een soort kleine volkstelling die wordt gehouden om allerlei vragenlijsten te testen. Te zien hoe de interviews gaan en de veldwerkorganisatie uit te testen. Op voorbereiding van de grote telling die moet komen in oktober. Dat 7 augustus van start en wordt gehouden in Paramaribo, Wanica en Nikeri. En een blok in het binnenland. De pilot is bedoeld om te evalueren wat mis kan gaan, wat mis is gegaan en dat te corrigeren voor de grote training en veldwerk dat moet komen in oktober. Want je moet weten dat de grote training nog moet komen in september. Okay, en de vorige keer hebben we altijd gewerkt met pennen en paper, papier en pennen. En tegenwoordig gaan we dus met tablets in het veld. En dat moet in feite het proces versnellen voor het publiceren van de informatie. Dus voor die pilot hebben we zo circa 50 stuks tablets waarmee die pilot gedraaid gaat worden. Maar de grote telling hebben we veel meer interviewers nodig en supervisors. Dan gaat het zo rond de 1300, 1400 tablets. En die informatie wordt dus gesynct naar een bepaalde server binnen ABS. Wordt dus rechtstreeks opgeslagen naar het binnen het veld is gegaan. Eigenlijk geen verschil. Die grote telling gaan we nu in het klein doen en te zien als, als de veldwerkorganisatie precies is als hoe we het willen uitvoeren in de grote telling. Dus de tellers worden gebracht naar het telcentrum. Dat wordt in samenwerking met de BO-kantoor of de DC's gedaan, waarbij dus bij het BO-kantoor zich verzamelt. En van daaruit worden we met bussen vervoerd naar de verschillende telblokken om hun werk uit te voeren. En precies zo gaan we te werk ook bij de grote volkstelling, bij de werkelijke volkstelling. Bij deze moeten we aangeven dat we van januari tot en met mei dit jaar een listing hadden. Dus we hebben gebruik gemaakt van die pool van die personen die die listing voor ons hebben gedaan. En die personen hebben we dus opgeroepen om die pilot van ons te draaien. Maar voor die grote werkelijke telling, daar is er dus momenteel registratie gaande. En die mensen melden zich aan en die worden dus opgeroepen indien ze geselecteerd zijn om zich aan te melden bij een bepaalde trainingscentrum. Het systeem is niets anders dan dat die vragenlijst die we voorheen hadden bij de voorgaande tellingen gewoon geplaatst is op de computer. En dat men dus gewoon dat gaat aflopen bij de huishoudens middels die vragenlijst. Elektronisch nou worden die mensen dan geïnterviewd. En dat wordt dus later nadat men binnen is gekomen in het telcentrum, wordt die data dan getransporteerd naar de server van het ABS. Canadese ambassadeur Mark Burman heeft op woensdag 24 juli een afscheidsbezoek gebracht aan president Chandrika Prasad Santokhi. Tijdens het gesprek is niet alleen de bestaande relatie tussen Suriname en Canada besproken, maar ook nieuwe mogelijkheden voor samenwerking in de toekomst. Wij spraken hierover met minister Albert Ramin van Buitenlandse Zaken, International Business en Internationale Samenwerking. De president is ook verantwoordelijk voor het buitenlands beleid. En als zodanig is hij ook de directe verantwoordelijke voor buitenlandse vertegenwoordigingen in Suriname, al dan niet hier gevestigd of elders gevestigd. Dus ambassadeur Burman is geweest, de relatie met Canada is besproken. Er is ook gesproken over de toekomstige relaties, verschillende nieuwe dingen die gedaan kunnen worden. De president, en dat is ook een afspraak, zal een ontmoeting hebben met de minister van Internationale Samenwerking van Canada, minister Hussein, in Grenada, die daar zal zijn. En ik noem Grenada omdat de president aanstaande zaterdag zal vertrekken naar Grenada voor de CARICOM staatshoofdenconferentie, de reguliere CARICOM regeringsleidersontmoeting, welke eigenlijk was gepland voor het begin van deze maand. Maar vanwege de orkaan Beryl was dat dus gecanceld en nu is verschoven naar 27, 28, 29 en 30. De president vertrekt op 27 juli naar Grenada met een hele kleine delegatie.
en zal dan op dinsdag 30, één dag op de dag van, zeg maar de laatste dag van de conferentie, terugkeren naar Paramaribo, omdat er nog verplichtingen zijn op 31 juli en daarna. De ontmoeting is belangrijk in Grenada, omdat we natuurlijk niet alleen zullen praten over de reguliere activiteiten en functies van CARICOM, de lopende zaken, de gemeenschappelijke economische markt, de issues met betrekking tot klimaatverandering, de voorbereiding van verschillende belangrijke ontmoetingen zoals COP29 in Azerbeidzjan later dit jaar, maar ook de Algemene Vergadering van de Verenigde Naties. Maar er zal zeker veel aandacht geschonken worden aan orkaan, de impact van de orkaan Beryl, die zowel in Grenada met name en een paar eilandjes daaromheen, ook Sint Vincent en de Grenadines, Sint Lucia, Barbados voor een klein beetje en ook Jamaica heeft aangedaan en veel schade heeft aangebracht. Suriname heeft bijgedragen om een beetje tot verlichting te leiden. Daar zal over gerapporteerd worden. Dus verschillende issues komen aan de orde tijdens deze vergadering die het noodzakelijk maakt dat de president dus richting Grenada vertrekt. Het is niet ver, dus vandaar dat de president besloten heeft om korter te blijven, zodat hij ook nationaal zijn aandacht kan schenken aan de zaken die hier belangrijk zijn. De president zal bilaterale ontmoetingen hebben met een aantal personen, gasten die daar zullen zijn. Ik heb net eentje genoemd, de minister van internationale samenwerking van Canada. Er wordt ook gekeken naar andere ontmoetingen, maar op dit moment is nog niet helemaal duidelijk welke andere gasten er zullen zijn. Daarnaast zal de president sowieso met verschillende landen uit CARICOM, zoals een Trinidad en Tobago, een Guyana, Barbados, reguliere bilaterale ontmoetingen hebben, zodat we praten ook over de bilaterale relatie, dus niet alleen in een regionaal verband. Zeker met Guyana gaat het om een aantal lopende zaken die spelen. We hebben nog steeds de kwestie van de brug, we hebben de kwestie van de visserijvergunningen, visvergunningen, maar er is ook op een stuk van strategische samenwerking naar de toekomst toe de olie- en gasindustrie. Met Barbados gaat het om de export van producten, om een stand van zaken daarvan te krijgen. En met Trinidad en Tobago hebben we energiesamenwerking. En daar is al aardig wat werk verzet door staatsolie. Dus daar gaan we verder over praten. En zo hebben we dus een aantal landen met wie we bilateraal sowieso gesprekken zullen hebben. Maar er is een hele zware agenda dat in regionaal verband afgewerkt moet worden. In het kader van de bilaterale samenwerking tussen de legers van Suriname en Frankrijk is het Franse kustwachtschip Pach La Résolue op woensdag 24 juli aangekomen in de Jules Setny haven in Suriname. Dit bezoek maakt deel uit van de botenparade op de Suriname rivier ter ere van de feestelijke openingsceremonie van de Olympische en Paralympische Spelen die aanstaande vrijdag in Parijs plaatsvindt. De Commissie Bevordering en Ontwikkeling van Micro-ondernemerschap Binnenland heeft onlangs een werkplan overhandigd aan minister Stephen McAndrew van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken. Het plan is van belang voor het bevorderen van ondernemerschap en werkgelegenheid in het binnenland en past volledig binnen het doel van het Decent Work Country-programma van Suriname, dat landelijk wordt uitgevoerd. De overhandiging is gedaan door Shoplina Chotkansomai, die de commissie heeft voorgezeten. Ook de onderdirecteur arbeidsmarkt Naomi Esaias Friepersen heeft een exemplaar van het werkplan ontvangen. De commissie heeft onderzoek gedaan naar de ontwikkelingsmogelijkheden binnen diverse sectoren. Er is gefocust op het verhogen van awareness over ondernemerschap, coöperatievorming en het belang van technisch onderwijs onder gemeenschappen in het binnenland. De commissie komt tot de conclusie dat er voldoende middelen, met name fondsen, beschikbaar zijn voor investeringen, maar dat de gemeenschappen onvoldoende informatie hebben om hiervan gebruik te maken. Ook de taalbarrière blijkt een heikel punt te zijn. De implementatie van dit uitgebreide werkplan zal niet alleen micro-ondernemerschap stimuleren, maar ook het duurzaam gebruik van natuurlijke hulpbronnen bevorderen.
Verder stelt de commissie dat gemeenschappen beter kunnen concurreren op de arbeidsmarkt als zij toegang hebben tot scholings- en bijscholingsprogramma's en vakgerichte opleidingen die aansluiten bij de vaardigheden en behoeften van de lokale bevolking. De commissie benadrukt dat continu monitoring en evaluatie essentieel zijn om het plan aan te passen aan de veranderende omstandigheden en behoeften van de ondernemers in het binnenland. En dit was Focus. Bedankt voor uw aandacht. Goedenavond.